Deze week is het aan Lippenhuizen zich te laten zien aan de provincie Friesland. In de introfilm heeft u kunnen zien hoe ik en mijn mede-presentator Turf elkaar gevonden hebben na vele jaren verstijfd te hebben gestaan langs de weg. Zijn we blij dat we elkaar weer innig kunnen omarmen. Doordat ons prachtige dorp tussen turf en heide ligt, is er geen geschikter duo om u te vertellen wat u deze week van ons kunt verwachten en wat er komen gaat. Jonge bakkers in de dop gaan een eetbaar schilderij van Bruntjes maken. Het grootste eetbare schilderij dat in Friesland en misschien wel in Nederland ooit maken is. Vroeger maakten de dwarpsbakkers voor de veenarbeiders en de turfgravers deze eetbare turfjes waarmee ze de hongerige maagden vulden. Deze arbeiders in barre omstandigheden in het veen werken en een veert groeven. Kom op jongens, we bakken ze bruin! Het veenvolk leefde in de turf, arbeidde in de turf en waar uitbetellen in turf. Ze leefden en werken op de beroemde bruntjes. Makken volgens een heel oud recept dat van geslacht op geslacht in Lippenhuizen trojoen is en steeds verbeteren waard. De jongste generatie had er nou een eetbaar schilderwerk van maken. De Wettetour uit Bruntjes. In een omlijsting van 1,25 meter bij 3,74 meter. Wij ben hier het wandelen met het bakken van de Bruntjes. Naar het aloude receptje in Lippenhuizen. En daarnaast ik cake in verschillende kleuren. Dat je zeggen. Wij doen dit omdat wij het grootste eetbare schilderij maken. En dit is al hier een onzet wat wij in het najaar doen zullen. Dan willen wij graag het Guinness World Record langs de cake bakken wil wij verbeteren. Dat zit nu op 2,7 kilometer. En dat willen wij naar mensen strijden brengen. Oké, en dan nou de aaien. Och, we hadden weinig. Oh, wij als je wel hier. Denkst u dat de kippen hier hebben belegd? Tuurlijk ja, maar jij de beste. Tje, zongen. Nou kunnen we wel wat brownies bakken, hè? Wat roept het lekkers, hè? Een helemaal bruin bakt. Maar het hebben die in mijn boter, mijn suiker, mijn cacao, wat eieren en mijn mol. Heel lekker. Zo maken we vroeger de bruintjes. Het is een heel moeilijk woord, maar ja, we hebben best vroeger altijd op die. En we zijn best zo blij dat die webbezitters het naar oor nemen kennen, want dan bloedt het in deze tijd. Goeie met je. Ah, goeie. We zijn hier wat lekker aan het bakken geweest, Rijtsma. Je mij wel even keuren. Ik kom graag controleren nemen. Ja, dit is goed dierbakt. Het is lekker smeuig. De geur gaat ze heel goed. Zal eens een keer proberen. Ja, bakkers, dit is echt perfect. Wij bakken hier nog even verder aan dit grootste eetbare schilderij. En morgen kun je hem zien hoe het worden is en dan geef je hem pas opeten. On morgen! Luister niet naar vooroordelen, daar heeft niemand toch wat aan. Een enig kind kan niet goed delen, meisjes moeten altijd staan. Ja, zo zijn er nog wel 100 die je zo bedenken kan. Maar daar wordt toch werkelijk geen mens een stukje beter van. Meisjes als vrouwtjes en ze zijn ook super slap. Maar het is zo logisch, want ze eten babypap. Jongens kunnen één ding en dat is een boeken stieren. Zij noemen het soepeldag, maar wij noemen het kieren. Luister niet naar vooroordelen, daar heeft niemand toch wat aan. Een enig kind kan niet goed delen, meisjes moeten altijd staan. Ja, zo zijn er nog wel 100 die je zo bedenken kan. Maar daar wordt toch werkelijk
een Hollander, de ander is een Turk. Of je nu een broek aan hebt, of juist een mooie jurk. Of je nu al 80 bent, of 20 of nog 11. Iedereen is wie hij is, dus blijf gewoon jezelf. Luister niet naar vooroordelen, daar heeft niemand toch wat aan. Een edelskind kan niet goed delen, meisjes moeten altijd slaan. Ja, zo zijn er nog wel 100 die je zo bedenken kan. Maar daar wordt toch werkelijk geen mens een stukje beter van. Luister niet naar vooroordelen. Goedemiddag allemaal en welkom bij een nieuwe aflevering Doggert voor die dwarp uit Lippenhuizen. U heeft gekeken naar de rap Vooroordelen uit de musical Hippie Hotel. Deze is gebracht door groep 8 van de basisschool De Vlecht. En u kunt zien vandaag dat zij een plek verdienen in het nieuwe multifunctionele centrum. Ik steen in jongen het grootste eetbare schilderij. Nou mij eens even zien wat een plaatsje net. Schutteren het lekker uit. Hij is net alleen de grut. Hij roept ik heerlijk. Jongen, wat zit dat geweldig uit. We gaan juist in de dijfilm al even jongen hoe je hem dat maken gaat. En ik heb begrepen, dit is een soort voorproefje van iets wat binnenkort kwam. Dat je willen een cakemeisje van 3 kilometer lang, had ik begrepen. Dat... Wij net alleenig, hè? Daar heb je een hele protte meisje voor nodig. Volgens mij alle talenten uit Lippenhuizen die mij elkaar in het nieuwe multifunctionele centrum zitten willen. Die doen er alle keer aan mij. Geweldig. En aan het eind van de uitsturing krijgen we er alle keer een hapje van. Goedemiddag en welkom in Lippenhuizen bij een nieuwe aflevering van Doggert voor die dwarp. Gisteren heb ik verteld dat we een wereldberoemde liphuster op visite krijgen. Die is er en we gaan een tipje van de sluier oplichten. Mag ik vragen wat de maat van uw schoen is? 6,5. 6,5. En uw benen, waar zijn die allemaal geweest? Nou, op een hele hoop plekken, maar het zijn O-benen, dus zijn niet zo mooi. En mag ik vragen wat uw hobby is? Voetballen. Voetballen. Nou, voor de mensen die het thuis nog niet wisten, het is meneer Foppe de Haan. Meneer de Haan, welkom in de uitzending. Dank u wel. We hebben vandaag als thema bewegen. U staat natuurlijk bekend om bewegen en geboren in Lippenhuizen. We zijn ontzettend blij dat u er bent. Zou u de jeugd even willen intrainen door middel van de wedstrijd, de aftrap te nemen voor de aflevering? Dat is prima. We zullen ons best doen. Meneer de Haan, mag ik u nog wat vragen? Ja, zou u er even bij willen komen? Bewegen en jeugd, dat hoort hier in Lippenhuizen bij elkaar. We hebben begrepen dat dat ook voor u telt. U heeft het Foppenfonds opgericht. Kunt u ons daar wat over vertellen? Ja, dat gaat erom. Maar dan gaat het met name om Ben die heel kwetsbaar binnen. Dus Ben die heel zwaar gehandicapt binnen, die ziekte van de Siena. Die dus amper bewegen kennen. En daar zorgen wij voor dat ze een rolstoel krijgen waarin ze sporten kennen. Dus een soort, hockey in de zaal. Met rolstoelen die als raceautootjes door de zaal bewegen. Dat is overdreven. Maar het is wel fantastisch. En die band die had er een ongelooflijk hoop plezier van. En dat is eigenlijk het enige wat ze kennen. Dus dat is een heel prima, goed doel. Dat ik maar zeggen. Een heel belangrijk ding, zodat ze hun sport kunnen beoefenen. Ja, en anders kennen ze dus niks, want dan kunnen ze alleen maar thuis zitten. En of een beetje plat zijn achter de graniums. En dat is natuurlijk, als je jong bent, is dat sowieso al waardeloos. Dat je het net zei natuurlijk. Over jong gesproken. Je had vroeger jouw voetbaltalenten. Die liggen hier in Lippenhuizen bij de voetbalvereniging Tor. Kan je misschien nog een leuke verhaal vertellen hoe het vroeger weer? Ja, dat weer bij boer Boukema volgens mij. Wat wie er? Nou, daar was ik dus in een topje, zeg ik maar zeggen. Dat was een kleedlokaal, dat was niks. Maar we voetballen fantastisch. En het mooiste moment weer dat Tor oprichten waren. En daar wie in jou bij hing, begrepen, hè? Nou, ik weet er wel iets jongen, maar Wobbe Faber, die zit daar ergens. En ik, die gang met z'n tweeën. Keur je er wel heel anders. Nee, Pliesje Broersma. Ja. En volgens mij, wie of Wobbe of ik, het eerste lid van Tor.
Ja, een geweldige herinnering. Dus. Ja, prachtig. Al die jeugd die nou bij Tor voetballen, dat is dankzij Jim, omdat Jim de voetbalvereniging oprichtte. Nee. Maar we hebben wel een aardig squalteam. Dus zelfs die meester Boska die van sport niks aan moest, weer apetrots op ons. Dus dat is wel fantastisch. Ja, geweldig. En jeugd en sport is heel belangrijk. Hè? Het thema van Joert is ik bewegen. Soenjo de Ben een stukje beweging ja kennen op muziek. Wil je dat voor ons doen? Natuurlijk, want even ben kamer, dan was ik in het wijze hoeft. Hè. Nou, gaan we. Ja, succes. Ze meest niet erg, jongen. Oké, dribbelen. Goed zo. En even de andere kant, met de orenvoet. Met de orenvoet. Goed zo. En we weer om. Oké, en even kappen. Kappen, draaien. Goed zo. Hak de hele duil hier. Oké. Nou ja, echt talent, hè. Al jullie puusters maar een heel op talent. Goed zo. En draaien. En kappen. En draaien. Oké, dat is klasse. De scheidsrechters niet in paar. Goed zo, goed zo, goed zo. Oké, stop maar even. Nou reageer even op mij. Dok zag je hem achteruit, dok zag je hem vooruit. Kom maar, achteruit, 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 achteruit. Vooruit, kom maar, vooruit. Hup, en mijn bal, achteruit. Hup, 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 hup. Klasse, geweldig hè. Ja, dat wordt een vurig monster. En dit monster wordt bedwongen door onze springers uit Lippenhuizen en de acro-gymnasten. Daar komen ze.
porto per la tornerà, Maddalena non la passerà, non può capire cartela, sulla tomba setto russerà. Er gebeurt hier zoveel spannends. We gaan nou verder met het tweede deel van onze quiz, het muzikale gedeelte. Je meer een intro of je meer een stukje tekst. En daarna zongen we met z'n allen het refrein, als je met de meesten rieren kennen. De eerste is net zo heel erg moeilijk, want ik denk dat we hem wel heel vaak hadden de laatste tijd. Het is een Fries nummer en ik wil graag van je naam en artiest. Team Trio, Sizzetus. Stal Welte, mij, de mem van Doutsen. Helemaal goed. Ja, de mem van Doutsen. Kom maar mee. De mem van Doutsen. Vraagt waar. Deze keer hebben we een Fries versje omzet in het Nederlands. Ik lees de tekst voor en dan maak je hem erin. Daar komt. Lang was het koud en donker. Straks komt de dag en vindt het licht zijn weg in een nieuwe maand. Team Draaihoek. Je maait zissen. Een nieuwe dag van de kast? Dat is helemaal goed. Een naaie dij van de kast. Aas komt de dij. Vindt het joh. Zien maar. In een naaie dij. Vraag 3. Weer een introotje. Daar komt ie. Hij vliegt zijn spotten, hij is amper uit een boom. Ben bekend als het volk van Team Wetterhoek. Wettertour. Friesen liet hem gaan van Gubben. Helemaal goed, Stuart. Friesen liet hem gaan. Doe net zitten, stieren, vriezen, je maakt steen. Je maakt erop raas en bolte krijgt als spee met alte, liet je hem gaan. Vriezen, liet je hem gaan. Mooi nummer wie dat, nou jongens. Deze keer krijgen we een wat moeilijker introotje. Dat komt er. Weet je wat mal? Ja, nee, maar team Trio wie het eerst. Zeg maar. De Hoenekop, Roegouwer. Heel goed, de Hoenekop met een Roegouwer. En een Roudouwer. Ja, de neukerij, dat is mijn fiesterij. Vraag nummer 5. We hebben een Engels versje omzet in het Fries. Heel populair bij de jeugd van Sint-Wurg. Ik lees het voor. Ik ben op de vlier en ik hou van Doosjen. Dus jou mij meer. Want ik net meer steen ken. Kom op een vlier. Team Wettertour. Nicky met Jai Starship. Nicky met Jai Starship. Helemaal goed. Nou, dan denk je maar van een Engels versje naar weer een Fries versje. Een lokaal introotje. Waar weet hem? Dit volgende versje is een visjesverhaal. Team Wettertour. Hoenekop, skiet in 3. Nee, Hoenekop net. Maar ik reken niet meer goed. Schiet in 3. Zadelroepers. Schiet in 3. Schiet in 3. Ja, schiet in 3. En ik
ik moet schieten. Wij krijgen nou weer een introotje. En dit is de laatste. Dus zet hem op, jongens. Robbertus. Helemaal goed. En dit weer onze quiz van het jeugdwerk. Zat je hem checken kennen? De stand 6-6. Goed die jongens, alle jij gefeliciteerd. Wij gaan nou over naar het volgende. Ik wil graag vragen om de regisseurs, dat zijn de meesten die je teasie op de zeepkist stongen, hun verhaal houden, die komen nou alle even naar voren. Die heb ik een paar gasten mee. Sluit even aan. Welkom, mooi dan er binnen. Dan hebben we al uw talenten hier even weer bij elkaar. De meesten die graag meisje in dat nieuwe multifunctionele centrumbollen. Wij hebben een bijzondere gast, die haal ik even op. Deze meneer die gaat naar je week in spier. Ja, en ik zie dus een bekend gezicht. Meneer Anker, welkom. Ja, dank u wel. Akkerum is volgende week aan de beurt. Wij dragen het stakje over aan Akkerum. Wij wensen Akkerum heel veel plezier. Wij hebben hier in Lippenhuizen er echt zoveel plezier aan beleefd. En heel veel succes volgende week. Dankjewel, Akkerum. Hartstikke bedankt. Wij het volgen op televisie. Joet heb ik het je volgen. Je hebt hier in alle elementen qua waar hij je mij maken. Maar je hebt het geweldig terug in de slijn. Hartstikke bedankt. En wij zullen proberen het oren week heel goed te doen. Bedankt. Dank u wel. Succes. Dank u wel. Zet hem op.